Hoi allemaal! We hebben vandaag een extra video voor jullie waarin we gaan vertellen wat Jordi eigenlijk mankeert en achterloopt. En dan moeten we eigenlijk al beginnen vanaf zijn geboorte, toch? Ja. Elk kind krijgt zodra hij geboren wordt een hoortest. En de bedoeling is eigenlijk dat ze aan twee kanten slagen. Nou is het zo dat Jordi, toen hij geboren werd, aan één kant niet geslaagd is, aan de andere kant wel, toch? Ik weet niet welke kant precies. Maar toen hebben ze het een paar weken later nog een keer gedaan. Ja, op de uitgerekende datum. Ja, en toen was hij aan allebei de kanten gezakt. Ja, twee. En toen hebben ze nog een keer gelijk erachteraan gedaan, was hij weer gezakt. Toen hebben ze gezegd dat we naar het audiologisch centrum moesten. Ja, moesten naar het Radboud in het audiologisch centrum. En het is namelijk zo dat als het Radboud de test afneemt, dan moet je ook in het Radboud weer terug die test af laten nemen. En als je het in het JBZ laat afnemen, moet je weer in het JBZ alles gaan regelen qua gehoor. Omdat ze daar dan alles beter kunnen vergelijken. Die hoortest van na de 3 maanden, die was 2 uur lang in een cabine. En dan deed je met een koptelefoon en een soort contacten op je spieren op je hoofd. Tijdens dat hij sliep, deed ze allemaal piepjes en zo. En dan uiteindelijk kwam daar een bepaald beeld uit. Er kwam een gehoorafwijking van 55 decibel uit. Dat is ongeveer net wat harder als normaal gespreksniveau. Ja, dus hij kon ons ook niet horen praten. Nee, en hij schrok wel als de hond blafte of de deurbel ging of als er geschreeuwd werd of zo. Ja, want je gaat natuurlijk dingen testen. Omdat je, hij was al gezakt voor die hoortesten, dus je gaat in de tussentijd ga je ook thuis dingen testen van wat hoort hij nou wel en wat hoort hij nou niet. Dus dan merkte je van als je een keer wat harder riep of schreeuwde of net wat, dan reageerde die ineens. Wij hadden gewoon zoiets van ja, we gaan ondergaan dit maar en we wachten het maar eventjes af en daar kwam toen dat uit. En we hebben toen nog heel eventjes niks ervoor gekregen. We moesten nog heel eventjes afwachten. Toen kreeg je weer een hoortest. Dat heeft er een aantal gehad. En toen kregen we uiteindelijk hetzelfde beeld weer te zien. En toen hebben ze besloten dat hij een Baha softband kreeg. Ja, dit is de softband. Ja, dit is de softband. Dat is gewoon een bandje om je hoofd heen gaat. En dit is de Baha. En hij heeft er heel lang heeft hij er maar eentje gehad. Dus dan had hij maar eentje op zijn hoofd zitten. Een mono geluid, dus je hoort niet het verschil tussen links en rechts. Nee. Je krijgt één geluid binnen. Ja. Maar dat was op dat moment voor Jordi al heel fijn. Ja, het was genoeg voor hem om de geluiden te leren kennen en om ons te horen praten. Zodat hij de spraak van zowel Niels als mij leerde kennen. En we hebben dit ook langzaam moeten opbouwen omdat anders te veel in één keer binnenkomt. En uiteindelijk hebben wij gevraagd van, kan hij er niet 2 krijgen? Dus heeft hij uiteindelijk 2 Baha's gekregen. De KNO-arts die heeft uiteindelijk gezegd van, er zit vocht sowieso achter zijn trommelvliezen, want daar waren we al achter. Het probleem met zijn gehoor komt omdat de gehoorgang te klein is. Trommelvlies en zo, dat is in orde. Alleen hoe het geluid naar het trommelvlies toe komt, dat is het probleem. En dit omzeilde eigenlijk het probleem. Dus het probleemgebied werd eigenlijk overgeslagen. En dan had hij hem, je kan het eigenlijk zo zien, je trekt een lijn zeg maar naar het midden toe. En dan kon op het hele gebied aan deze kant kon eigenlijk die Baha zitten. En dan hoorde hij als hij aan deze kant zo op zijn hoofd zat, hoorde hij aan de rechterkant. En zat hij aan deze kant zo op zijn hoofd aan de hele kant, dan hoorde hij aan de linkerkant. Dus hij hoorde, toen hij deze 2 allebei had, hoorde hij stereo. Ja, op een gegeven moment moest hij geopereerd worden. Of in ieder geval, hij moest onder narcose. En toen hadden ze gezegd, dan lijkt het ons ook verstandig dat we gelijk gaan kijken als hij onder narcose is of er buisjes in kunnen. Want dan maak je die gehoorgang breder door die buisjes. En dan kan het vocht eruit. En dat hebben ze toen gedaan. En vanaf dat moment wou hij eigenlijk de softband niet meer op. Nee. Omdat er waarschijnlijk dan dubbel binnenkomt. Of... Ja, het komt gewoon te hard binnen in één keer. En waarschijnlijk hoor je dan een soort echo de hele tijd. Ja,
ik weet niet wanneer ik deze video upload. Sowieso in de ups en downs kun je sowieso zien wanneer wij weer naar het Radboud moeten. Want morgen moeten we naar het Radboud toe. En dan krijgen we weer een hoortest en KNO-wedstrijd kijken. En dan gaan we kijken of de Baha toch aangepast moet worden. Of dat hij hem nog nodig heeft of niet. Of dan gaan we heel eventjes afwachten. Ja, we zijn in ieder geval erg benieuwd wat er dan... Wat eruit komt, wat hij hoort. Want horen doet hij nu meer, maar wat hij hoort, dat weten we eigenlijk niet. Nee. En dit was eigenlijk het gebied van horen. Dan komen we op het gebied van... Zien. Jordi heeft een trilloog. En dat heeft ook weer een bepaalde naam. Ik weet even niet hoe het heet. Maar het is in ieder geval een aangeboren afwijking. Ja. Wat eigenlijk geen kwaad kan. Nee, de hersenen vangen het op en dat is prima. En dat wordt wel in de gaten gehouden van hoe erg is het enzovoort. Dus daar moeten we ook weer voor naar het ziekenhuis om dat te laten controleren. Maar hij heeft dus een bril. En deze bril is flexibel. Dit is van het merk Miraflex. We worden nergens voor gesponsord. We betalen alles uit eigen zak. Deze Miraflex bril die kan hij eigenlijk zelf in alle soorten posities doen die hij zelf prettig vindt. Nou is het natuurlijk, een bril hoort op je kop en zo hoort het te zitten. Ja, het beste is als hij er gewoon vanaf blijft. Ook hij, net als wat nu, ik heb dan zelf ook een bril, Niels heeft een bril. We willen allemaal wel eens een keer die bril even afzetten en eventjes goed over je gezicht heen wrijven. Zo ook Jordi. Dus af en toe heeft hij zijn bril wel eens te pakken omdat hij er gewoon maar even genoeg van heeft. En dan vervormt hij hem weer, zoals nu is hij ook weer helemaal vervormd. En dan kunnen wij hem zelf eigenlijk helemaal weer recht vormen. Dus dat is eigenlijk wel heel fijn aan deze bril. Ja. En de sterkte die Jordi heeft is -5,5 en -6. Maar door dat trilloog zijn we dus bij de oogarts gekomen. Hebben we ook gezegd van, ja, hij kijkt bijvoorbeeld als we de tv aanzetten, dan kijkt hij er niet naar. En zetten we een telefoon heel dichtbij, dan gaat hij op de tafel liggen met zijn kin. En dan als hij in zijn loopstoeltje zat, ja. En dan kijkt hij wel heel aandachtig. Dus hij vindt de filmpjes wel leuk, alleen ja. Hij ziet het op de een of andere manier niet, of het valt hem niet op. Of ja. Dat het nou per se met de down te maken had, of dat het nou echt iets met zijn ogen te maken had. Daar twijfelen wij zelf ook heel erg over. Vorige afspraak gemaakt en toen hebben ze hem oogdruppels gegeven. En dan met zo'n lineaal, met allemaal verschillende soorten lenzen erin. Met een lampje, dan kunnen ze kijken op welke lens zijn oog het beste reageerde. En de optometrist, die schrok er eigenlijk van dat hij zo'n sterkte al had bij nog een jaar oud. Ja. En ja, die heeft gelijk een collega erbij geroepen, want die twijfelde eigenlijk meer aan dezelfde als aan Jordi. Ja. Maar ja, die twijfel was gewoon onterecht, want het was gewoon zo. Dus ja, daar kwam die -5,5 en -6 uit. Ja. Toen kregen we te horen dat we naar een opticien moesten, maar je kan niet naar elke opticien toe die niet gespecialiseerd is. Je kan beter dan naar een opticien gaan die enigszins weet waar ze het over hebben en die ook ervaring heeft met dit soort brilletjes. We hebben nog een deel met zijn darmen. Ja. Ze vermoeden dat hij een afwijking aan zijn darmen heeft, maar ze kunnen dan niet de vinger op de zere plek leggen. Nee. Maar toen hij net geboren was, had hij in ieder geval een darminfectie gekregen. Daar heeft hij antibiotica voor gehad en verschillende soorten onderzoeken herhaald, maar ze kon eigenlijk niks vinden. Alleen het komt erop neer in het dagelijks leven dat hij vaak de hele dag bezig is met poepen. Ja, hij kan zijn ontlasting gewoonweg niet kwijt. Dus dan hoor je hem de hele dag kreunen, zeuren, piepen. Je hoort hem eigenlijk de hele dag, hoor je hem eigenlijk alsof hij de hele tijd op de wc zit en dat hij het kwijt moet raken. En Jordi doet dat op een specifieke manier waarvan wij weten van hij is aan het poepen, hij moet het kwijt en op een gegeven moment heeft hij zoveel buikpijn dat hij dus gespoeld moet worden. Hebben we hele lange tijd niet mogen doen en nou mogen we dat eindelijk wel. En ik moet zeggen, het helpt hem wel, hè? Ja. Het is bij Jordi zo, het kan zo in 1 keer 2 weken dat hij het zelf allemaal lukt. Ja. En ja, dan is het ineens een week dat het hem niet lukt. Dat hij gewoon, als je hem dan niet zou helpen, zou het gewoon niet eruit komen.
Nee, het is nou een dikke anderhalve maand is het gewoon niet goed gegaan met Jordi wat ontlasting betreft. En nou zijn we eigenlijk weer 2 weken dat we zeggen van het gaat toppie en we kunnen er wel mee. En daar heeft hij donderdag weer een bioptafname, dit is de 4e. En dan gaan ze gelijk botox in zijn anus spuiten, omdat... Om te poepen moet je je kringspier moet je ontspannen, ja. Anders komt er niks uit. Ja. En ze willen zeker weten dat dat niet het probleem is, dat het een bepaalde techniek is die Jordi niet beheerst. Ja, en die is ook niet zomaar te leren. Je kan een jong kindje of een baby, kun jij niet leren van je moet je kringspier ontspannen en hup, bam, daar gaat het. Nee, dat werkt niet. Het is waarschijnlijk dan zo dat met de botox, we weten natuurlijk niet of het gaat werken, hoe lang het gaat werken, of het Jordi helpt. Het is in ieder geval een tijdelijk iets, het blijft permanent zitten. Nee, de botox blijft niet permanent zitten. De vraag is alleen hoe lang en dat is per persoon verschillend, dat weten we niet. En dat gaan we dan donderdag laten doen en ja, we hopen dat het voor hem in ieder geval, waar we wel op anatomisch gebied achter zijn gekomen. Deze hebben wij van de chirurg gekregen. In eerste instantie leek het bij het vorige biopt alsof hij te laag was afgenomen. En toen zei de chirurg van nee, ik heb hem zelf afgenomen, ik heb hem echt heel ver weg afgenomen. Dus de uitslag klopt of niet of wel. Nou, wat ze nou dus denken is, als dit dus de endeldarm is en dit is de anus. Iedereen, jij, ik, Niels, Jordi, iedereen heeft de eerste gedeelte van de anus, endeldarm, zitten geen zenuwen. Er zitten wel zenuwen, maar die werken niet. Dat heeft iedereen. Dat is om te ontspannen, om de ontlasting eruit te halen. Maar wat zij heeft gedaan, zij heeft hier het biopt gepakt. Dat is een eigen soort hapje van weefsel, ja. Wat dan een patholoog gaat onderzoeken. Ja, en de patholoog die zegt van nee, uit mijn onderzoek is gebleken dat jij hem hier hebt gepakt. Dus dat is veel te laag. Dus de patholoog anatoom die heeft gezegd van ja, ik kom niet anders erop uit dan dat het hier zit. En wat denken ze dus nu dat het probleem is, dat dit gebied, waar dus de zenuwen niet goed zijn, dat het dus hoger zit als bij een normaal persoon. Nou is het zo dat ze natuurlijk 100% zeker willen weten dat dit zo is. Dus ze willen sowieso die biopt nog een keer afnemen. En wat ze dus ook nog een keer uit willen sluiten is hier sprong. En dat is een aangeboren afwijking. Dat is dat er een gedeelte van de darm gewoonweg niet werkt. En het kan zelfs zo zijn dat dit nu er niet uitkomt, maar dat het over een paar jaar er alsnog uit gaat komen bij Jordi. Dus het is eventjes de vraag van hoe gaan we dit allemaal aanpakken. En gelukkig hebben wij een hele goede chirurg nu, die ons daar ook in mee te sturen, in mee te helpen, advies weet te geven. Ja, die Jordi zijn verhaal nou kent, want ja. Die gaat het volgende biopt ook weer afnemen. Als we het gaan hebben over het hele poepgebeuren. Kijk, wij filmen dat niet. Want wij vinden gewoon, dat is een privé ding voor Jordi. Ik zou het niet prettig vinden als ik Jordi zou zijn en ik zou mij later zo terugzien. Dat zou ik niet prettig vinden. Het gaat echt tot schreeuwens aan toe. Ja, het is gewoon niet fijn om te zien. Ook niet voor ons. Nee, want soms is hij gewoon lekker aan het spelen. En dan huilt hij even tussendoor. Dan speelt hij weer. En dan huilt hij weer even tussendoor. Ja, en dat zijn echt die buikpijnmomenten van hem. Wij weten dan al van, oh, we moeten gaan spoelen. We moeten dit, we moeten dat. Buikmassages, enzovoorts, enzovoorts. En ja, wij als ouders zijnde doen ons best om hem daarin te helpen. Alleen wij kunnen ook niet alles. Ja, anders komen we ook niet verder. Nee. Want het kan zo zijn dat Jordi gewoon mee moet leren leven. Ja. Maar ja. En als dat zo is dat Jordi er mee moet leren leven, dan is dat prima. Maar dan weten we wel 100.000% zeker. Ja, dat we alles aan gedaan hebben om, ja, dat het niet hoeft in ieder geval. Nee, dat het in ieder geval dat wij als ouders zijnde alles voor hem hebben gedaan daarin. En dat de medische wereld daar ook niet in is tekortgeschoten of iets gemist heeft of ja, weet je. Ja, het zou zonde zijn als ze daar wel een oplossing vinden. Ja. En
Ja, dat hij niet eerst daar 3 jaar bij wijze van spreken mee rondloopt. Ja, en het kan zelfs zo zijn dat Jordi iets heeft wat aangeboren is, wat nog geen naam heeft. Dat kan ook nog. Het is voor ons gewoon even gissen. Maar voor nu heeft hij de stempel hiersprong om de behandeling wat makkelijker te maken. Gewoon puur en alleen omdat alles wat bij hiersprong, hoe dat op bij hiersprong behandeld wordt, zo behandelen wij Jordi ook. En Jordi heeft daar verlichting van. Ja. Dus daar gaat het om. Maar ondanks anders zijn we super trots op ons mannetje. Ja. En we zijn, ja, we houden gewoon onvoorwaardelijk van hem. Ja, we houden echt onvoorwaardelijk van hem. Mm-hmm. Als we het over Down syndroom verhaal hebben, ja, hij loopt achter. Dat klopt. En hij krijgt fysio, hij krijgt logopedie. Ja, het valt eigenlijk, ja, het is ons eerste kind. Het valt eigenlijk op als je andere kinderen ziet van ongeveer dezelfde leeftijd, hoe die ontwikkelen, dan merk je echt dat Jordi veel langzamer ontwikkelt. Ja, maar dan daarbij is het voor ons ook weer, elk muizenstapje die Jordi zet, is er eentje en is weer een feestje. Ja. Dus wat wij nu allemaal al bereikt hebben met Jordi, dat, ja, wij maken van elk ding een feestje. Dus wij zijn allebei hartstikke trots. En niet alleen wij, ook de opa's, de oma's, de ooms, de tantes, vrienden, familie. Die zijn allemaal zo trots op Jordi. Hij steelt vaak de show. Ja, hij steelt echt heel vaak de show. En dat is niet, nogmaals, dat is niet omdat hij Down heeft. Absoluut niet, want onze omgeving ziet hem niet als een kind met Down. Onze omgeving ziet hem gewoon als Jordi. En dat hij achterloopt, ja, dat is nou eenmaal zo. Niet iedereen loopt in de rij en dat doet Jordi ook. Dat hebben wij ook nooit gedaan, toch? Nee. Wij hebben nooit in de rij gelopen. Maar goed, ik denk dat wij jullie hiermee wat meer informatie hebben gegeven over wat er... Ja, de achtergrond van Jordi een Wat de achtergrond van Jordi eigenlijk een beetje is. En we hopen dat jullie er wat aan hebben gehad. En mocht je vragen hebben of zo, er staat een linkje naar ons Instagram. Daar kun je altijd natuurlijk een DM'tje sturen. Of je kan reageren op de video. Of je kan een like geven. En als je het leuk vindt om onze video's te zien, kun je natuurlijk even abonneren. Dat is trouwens gewoon heel gratis, dat kost helemaal niks. Nee, dat kost niks. Ja, bedankt voor het kijken naar deze video. Ja, en hopelijk tot de volgende keer. Ja, hopelijk tot de volgende video. Doei! Doei.